We gaan beginnen met het eerste optreden van vanavond. En daarvoor wil ik vragen aan misschien wel de kleinste, maar wel de grootste artiest, misschien wel wat we in ons midden hebben. En dat is Mylana. Tweede geboren op het KVL en natuurlijk de kleindochter van Frank, zoals we allemaal weten. Kom er veel mee uit. Jazeker, dat mag voor je klap. Mylana, klasse gedaan. Volgend jaar weer op het KVL te wonen, of niet? Ja? Super.